pakken. Kan ik die haast helpen? Ik zie de wettenleiding op. Dat vind ik even niet goed gekomen. Oké. Nee, dan maken ze er een aardige bende van op dit moment. Wat is hier het probleem? Dit is een condenspot. En die hebben die repareerd. Maar hij werkt het net goed. Hij bloedt nou hier op steen. Dus hij jaagt eigenlijk direct alle stoom naar boeten daar. En dat moeten we krijgen net hebben. En wat wij u als Friesen nou zwaar gemaakt zien? Nee hè, dat moet je me net doen. Zolang wij nog net beginnen te draven, is er nog niks aan de hand. Wij repareren een heel soort ondermachines te geren. Ja, het onderhoud doen we voornamelijk hier in de machinekamer. Rijden ik te geren. Ja, en dan zeggen ze wel, je collega's kun je net uitkiezen. Hoe blij ben je met je collega? Nee, ik ben wel wijs maar joh. Maar dat is soms een heel toer, hè? Maar hij hoeft nog maar een paar hier, dan ben ik van hem verlost. Dus, Ja, laat hem er even maar oplezen. Dan pak ik hem. Wacht, ik heb een doekje. Ja, nou is dit gemaal is voor zelfs ik wel heel bijzonder. Is het wat dat dan hier een eer om hier te werken? Maar Ja, maakt je het dan te groot? Ja, ik vind het wel. Ja, ik vind het wel wat meer om hier te werken. Het is natuurlijk bossa, als je zo'n wat hier bent, dan wordt het wel een beetje gewoontjes. Maar als je dan zulke dagen doet, waarom je heen zoeken dat er zoveel belangstelling voor is, dan rust weer even op het feit druk dat het heel bijzonder is. Wat is dit voor nu begoord? Want dat lijkt het wel snert. Ja, nou, wij nemen dus bruine biennensap. En het is gewoon water met olie opdruwt. Dat is de stoom die waarom komt van de machines, die is uitkolen. Nou ja, en we smaren mooi een hele prot olie. En dat is de olie die het mooi smaren, mooi, maar de stoom hier wegkomt. Dat druwt hierop. Ik heb het plaatsje eruit halen. Oké. Ik denk dat dat hem wat nader, of dat langer moet. Hoe lang maakt je hem nog als duo tro? 2 uur. Ja, mooi naar treiken, mooi draaien. Maar misschien even vaker. Hier even vaker. En dan ga je al mooi pensioen. Ja. En dan ga je al missen. Waarschijnlijk wel, ja. Ja. Maar misschien krijg ik dan wel weer een hele orenmaat. Ik denk van dit hier en jeder moeten. Dat weet je en ik nog nooit nog. Nou, jij bent ze, hè? Dit klinkt mooi. Zo, zei je dat wel, hè? Hoe lang ben je al aan? Nou, wat hebben we gedaan? Kwartier, 20 minuten. Nou, even het zaterdag, hè? Aha. Even het zaterdag. Je verwacht je dat het nou klaar is voor de winter? Dat hoop ik. Dat hoop ik. En ik wil toen even naar Berlijn, naar de wereldkampioenschappen. Waar woon je heen nou? Berlijn. Wereldkampioenschappen. Nou, maar er een beetje geen wijs, nou. Wat voor wereldkampioenschap? De allround. Allround kampioenschap. Sven Kramer en zat. Denk ik, toen we de morgen heen. Ja, doe je dat vaker? 44 jaar, vanaf zo'n 60. Ik heb oorlog geweest. Nagano, Calgary, Vancouver. Neem alles maar op. Geweldig. Maar dan weet je ook wel wie er wint dit komend weekend. Ja, Sven Kramer wint. Ik ben een fan van hem, dat is nooit verhaal. Ben je fan van Sven? Nee, never. Nooit bekend. Het is een mooie ridder, een goede ridder. Dat zegt mij nooit hoe jij. Nooit, het is een geweldige ridder. Maar dan heeft het dit en dan heeft het dat en dan kent het dit niet. Ik zeg ik altijd, ik moest zo'n dagen in de week. Of zo, als 5. En ik mag 80 uur in de week. Ik ben chauffeur. Ik mag 80 uur in de week. En dan gewoon je voor zeuren, maar die had niks. Hij mag niet zeuren, hij wordt betalen net. Dus hij moet rijden. Dus je moet een ploegje altijd alle redenswedstrijden Ja, wij gaan nog mooi seizoen. Die hebben we nog toen naar Berlijn. Ja, als je wil meer, ja, of wel volle meer, maar zet je altijd op. Nou,
Het kost... Je kent net alles, denk ik. Nee, ook net alles. En ik wil het vrijgezel. Dus dat ben ik nog net meer. Hè, maar en dat deze heb ik geleerd bij de eten. Ik ben het eten. Oh ja, weer dat? Nou, ik geloof van in Hamer. Toen had ze, als je hier al het jaren steed. Ja, toen waren jongeren geen Albert filmen. Dat ik denk, vind het wel best. Hè? Maar dan hebben we het later nog even wat aan en toen. Nou, ik zei nog aan het eind ben ik hier bij me, dus ach, het past ik wel wat. Nou, dus. Dan goeie reis. Ja, nou, bedankt. Want je. Denk erom, er komt een auto. Clear.